En Harry Hazen. Zo. De putsjes van de koning binnendien. Dus nou mij ik wat mooist waan. Oh, wist wat? Ik ga me verklaaien. Oh, dat is leuk. Eens even zien. Wat hebben we hier alweer? En dan verklaar ik mij als... Oh, kabouter Spillebeen. Oh, dat is mooi. Huh? De koning? Oh, wat wil die nou weer? Ja. Zo, wat vleelt die jongen nou? Zo schoon poetsen en komt er weer net opdagen. Ja, koning Hert. Ah, Harry, doe zoals mijn schoon poetsen, hè? Oh. Ja, dat bist u toch net vergeten, hè? Nee, zelfs ben ik dat net vergeten. Kom. Oh. Ik, maar mijn toekenhasses, ik onthoud alles. Oh, is dat zo? Nou ja, het is al de tweede keer dat ik die dit vreeg je, hè? Zo, hier binnen ze. Inderdaad, daar binnen ze. Nou, maar ik weer gewoon poetsen. Daar ga ik nou echt geen nog doen. Snotte raasje. Oh, wist wat? Ik ging eerst wat mooist waan. Ja, op een grote paddenstoel reep mijn witte stepen. Tja, ik had van die jongen een wichtige bespreking met koning Skiep. En ja, die ziet er dan altijd een zo deftig uit, hè? Mijn gouden krulnessa. Tja, dus ik moet er al op mijn best uitzien, hè? Ja, wis, jawel. Wat is dat toch koud onder voeten? Dat bloedt Harry nou toch. Oh, mooi. Echte kabouter. Dus even zien dat Harry is. Harry? Jo. Oh, koning Hert. Ik ben het maar. Ommers. Wat vind je dat van enge reuzenkabouter? Daar is Harry in hier bleun. Misschien in een wel stel en weer dat de inbreker. Ik bel je de politie. Vlug. De telefoon. De telefoon. Waar is de telefoon? De telefoon. De telefoon is voort. Waar is de telefoon? Niet alleen je ook verklaringskleren en een politiepet, maar... Hé, wacht eens even. Ik ga me verklaren als een grote, stoere politieman. Wat zal de inbreker dan schrikken? Zo, ik zal maar gauw naar de eer mijn koning ta. Kindertje, dat ik het maar ben. Niet om van te schrikken. Koning, hè? Hand omheen of ik shit. Huh? Maar nou ben ik de kluts kwijt. Dat weer toch mijn eigenste Harry Hazen. Is hij er voortstellen en nou is hij er weer. En... Ach, wachtjes eventjes. Nou ben ik heel dol de kluts kwijt. Dat wie een politieman, leeuw ik. Oh, wat doet die nou hier?
Denk, nee, Harry. Heb ik iets verkeerds dien? Heb ik iets stillen of zo? Zo. Wenn het er hier ekken hasse die Harry heet. Nee, hè? Of nou ja, ik leeuw het wel. Ik zal het maar gewoon eerlijk zeggen. Heb ik iets verkeerds dien? Nou, dan bist wel wat vergeten, ja. En dat is net zo mooi. Oh ja? Oh nee. Ja, du bist vergeten om die prachtige, mooie gouden squont te poetsen, hè? Dit is gewoon poetsen. Is dat alles? Dus ik ga net iets stellen of zo, of ik ga net iets verkeerds dienen, of dat ik op een mal stien ha, of dat ik een ruut ingooid ha of zo. Oh, als dat alles is. Als dat alles is, deze wichtige squon binnen van een heel belangrijk man, namelijk de koning van dit bos, hè? En die krijgt dan koude voeten en zo. En dan wordt er ziek. Ja, juist ja, meneer de politieman. Ja, dus ik Matthij helaas een straf, Jan, hè? Spietig. Oh ja, meneer de politieman? Wat raar dat jou ek op bleete voeten rennen. Nou ja. En wat hij jou eens een rare snor? Ja. Dag, Harry. Hallo, koning Hert. Zo. Ja. Dus jou wonen mij een strafje aan. No, nee, net echt, ja. Nee, ik woed hij eens vreegje. Dat is toen zo aardig wezen was om deze squont te poetsen, hè? Nou, omdat jou het zo aardig vreeg je. Dus, huppatee, daar geven we dan. Ja. Op een grote paddenstoel riep mijn witte stippen. Ziet kabouter spillen bij. In de witte wippen, krak zij toen die paddenstoel. Mijn zucht. Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.